Robert Molenaar, hoe voel je je nu? Goeie vraag. Ik kwam er vanaf met toch enige teleurstelling in mijn lijf. En dat heeft alles te maken met het feit dat je toch 3 punten in handen gehad hebt tot de 86e minuut. Maar ja, het verstand zegt uiteindelijk ook dat je blij moet zijn met een punt. Want als je dat laatste kwartier ziet, was het overleven, hè? Ja, nee, absoluut. Kon er te weinig druk op de bal krijgen, te weinig in duel komen, te weinig winnend uit duels komen. Dus ja, dan blijf je achteruit lopen. Slordig in de passing, zowel in het begin van de wedstrijd als in de tweede helft, hebben we dat gezien. Dus ja, dat zijn wel allemaal ingrediënten. Een tegenstander die toch zijn plicht gaat doen. En dan ga je achteruit en dan is het... Dan is het weer even hangen aan de reling. Ik vond het meer dan ze pleegden, want ik deed alleen maar aanvallend wisselen, de trainer van PSV. Nou ja, dat horen ze ook te doen, vind ik. Na die 1-0 valt die 1-1 niet te snel. Ja, wel. Dat is ook doodzonde eigenlijk, hè? Ja, we blijven te veel achteruit lopen, denk ik. Terwijl we sowieso wel wat meer oog hadden moeten hebben voor... De jongens die voor een counter kunnen zorgen bij hun. Maar dat gaat dan te makkelijk en te snel. Dat ben ik met je eens. Vind je dan dat je 2 punten hebt laten liggen? Nee, wat ik al zei. Het verstand zegt dat je blij moet zijn met een punt. En de ziel zegt, hadden het er maar 3 geweest. Maar zeg je verstand ook niet dat je blij moet zijn met een punt vanwege de afstand tussen Twente en jullie? Ja, tuurlijk. Ja. Het gaat uiteindelijk... Uiteindelijk gaat het om de ranglijst. Daar kijken we wel niet heel veel naar, maar nu is dat toch wel van belang. Bedankt. Alsjeblieft.